stichtingen wereldwijd. Geen idee wat het is, maar hopelijk komen we er nu achter. Wereldtools. Oh, dit is ook leuk. Althans leuk. Het is een ter nagedachtenis aan. Emus. Klein gedenkplekje. Goedemiddag. Goeiedag. Goeiedag. Stoor ik? Dan een meneer met een pluizige hengel. Goedemiddag. Wij zijn van het L1-programma onderweg. Wij reden hier toevallig langs. En wij vroegen ons af wat de Stichting Wereldwijd precies is. Ja, dat kennen we wel zeggen. Oh, kunt je dat zeggen? Ziet je van de stichting dan? Veel zijn van de stichting, van de stafleden. Oh, dus ik heb direct de juiste mensen. Met de neus in de boter. Wie is de grote roerganger hier? Dat is die mevrouw. Ah, u bent de grote roergangster? Ja, maar ik geef het woord graag aan de heer en die kunnen het mooi op het dialecten beantwoorden. Dat is veel leuker. Nou ja, dialecten of niet, dat... Ik vul wel aan als het... Oké. Ik vul aan, ik dus de controleer. grote roergangster vult aan. Wat is Stichting Wereldwijd? Ja, wat is Stichting Wereldwijd? Stichting Wereldwijd is een vrijwilligersorganisatie. Dat wil zeggen, we leunen erg veel op vrijwilligers hier. En wat we houden ons bezig met vluchtelingen in het algemeen. Ja. En we hebben eigenlijk 3 projecten, 3 pijlers hoe dat we op draaien. De ene pijler is het zogenaamde terugkeerproject. Daar is Ed projectleider van en Lore. Kan je zich even vertellen? Wat is het terugkeerproject? Ja, een terugkeerproject, dat heet Wereldtools, hebben we dat gedubt. Oh, daar heb ik wat ik boete gezien Ja, heb. zeker. Ziet er prachtig goed trouwens, mooi geveltje. Ja, Ja. Ja, en dat project daar helpen we lui die terugkeren naar hun eigen land, met name Afrikaanse leng, helpen met de opzet van hun eigen bedrijfje als ze teruggekeerd zijn. Dus dat zijn mensen die als vluchteling hier naartoe zijn gekomen? Dus als asielzoeker, zeg maar, en Ja. van de regering zegt van, nee, sorry, je moest niet blijven, moest terug. Wat voor reden dan ook. En die komen dan heen en dan gaat we scannen wie ze een eigen inkomsten kunnen voorzien als ze terug zijn. Bijvoorbeeld een laswerkplaats, een timmerwerkplaats, een bakkerie, een restaurantje, een nähatelier enzovoort. Wat gaaf. En we sturen dan een grote kist op als ze vertrokken zijn. Ja. Met allerlei soorten materialen, tweedehands, ook soms nu, maar meestal tweedehands gerenoveerd hier. Waardoor de lui in eigen land weer kunnen starten met iets. Met iets van een bedrijf dus. Wat mooi. Ja. Nou, want wat veel mensen in mij krijgen, denk ik, is dat als ze als asielzoeker een wat voor reden dan ook weer terug moest naar die eigen land, of die vaderland, in ieder geval het land waar ze vandaan komt. Ik denk dat 99% van de mensen denkt van, onverrichter zaken terug en berooid, zonder toegevoegde waarde van... Dus een paar cent van de overheid, een paar centjes voor de eerste dag door te komen, zeg maar. Maar ja, dan zitten de lui met hetzelfde probleem eigenlijk weer, waarom ze ook vertrokken zijn naar Europa. Dus ze zitten niet zomaar op die beurtjes, ze zitten zeg maar met de hoop op een goede toekomst. Stappen ze in die gammelende beurtjes, wat we vaak op televisie zien. Maar weer ons idee is van, we geven dich geen geld met, maar we geven dich materialen met. Dus de bekende hengel, zeg maar. Hè. Om in eigen land zelf te kunnen bedruipen, en ook die familie natuurlijk, niet te vergeten. Waardoor ze niet meer de stapjes wils maken om nog eens in een beurtje te gaan zitten. In Europa. Chic. En in dit project hebben we nu al iets van 650 lui geholpen met een betere toekomst in Nederland. Goh. Er waren 3 pijlers, hè? Nou, ik even invallen. Ja, sorry. Ze zijn continu op zoek naar leuke, goede materialen voor een bedrijfje te kunnen starten. Goed, Ed. En die materialen, dat kan echt alles zijn. Alle spullen wat jullie in huis hebben, waar ze niks meer doen, die kunnen we goed gebruiken voor die op te sturen naar Afrikaanse landen. Ook als het een stuk is, want dan doet je het maken.
Je binnen de mogelijkheden natuurlijk. Binnen de mogelijkheden, ja. Dus we zullen als kapot is, ja, natuurlijk niet. Over ook vrijwilligers hier. Ja. Dat zijn een groot aantal Willy Wortels. Ah, En als we dan materialen binnenkrijgen die niet helemaal 100% zijn uiteraard, het is allemaal gebruikt materiaal, er kunnen nog kleine defectjes aan zitten en die knappen dat op, dat het weer werkt. En dan ga je dat bij ons terecht in. En als Ed en Lore dan weer een terugkeerder krijgen, dan wordt gepraat van wat wil ze gewoon beginnen. En dan kijk ik van de rek wat voor hebben staan aan materialen voor terug. en de instanties, de bepollende instanties, die weten van bestaan af en die zorgen dan dat die lu, de grote roergangster die knikt instemmend, dat die lu dan heb je ook komen zo van... Ja. Door het ministerie van Justitie gefinancierd. Dus ook de overheidsorganisaties die kennen ons. Oké, dus dat zien niet alleen de boemannen die lu terugsturen, die zorgen wel dat... Je ziet we ook dat de humaan gebeurt. Ja. Neem eens Gerden even geboeid en dan met een doek om in het vliegtuig gezet wordt. Ja. Neem eens wel dat. Nee. Ook de overheid niet. Maar ze willen wel dat ze, als ze terugkomen, ook terug blijven. Goh. En dit project hierop wordt dan op een hele kleinschalige manier natuurlijk. Dat te bewerkstelligen, dat nu inderdaad als ze teruggekeerd zijn en een keer ze ontvangen en een bedrijfje kunnen starten door met de familie samen, dat ze dan ook doorblijven. Ik zie een naaimachine staan. Wat gebeurt er met die naaimachines, bijvoorbeeld? Nou, dat is Is dat een andere tweede, pijler? de tweede poot. Dat Ah, is kijk, nou. de tweede Nou. pijler. Wat we ook doen, de tweede pijler is, dat noemen we het project Vaktaal. En dat is bedoeld voor mensen die oftewel een verblijfsvergunning hebben, Ja? maar niet gewoon door de inburgeringscursus zijn gekomen of te zeer getraumatiseerd of niet slim genoeg, dat kent ook. Maar daardoor wel in een isolement raken. Dus de overheid heeft gezegd van, dit mogen ze blijven, maar die lui redden het op een eigen houtje niet om onderdeel van de maatschappij te worden. En die kregen van de gemeentes, IJsselmargraten, het Heuvelland, Maastricht, kregen die door. En wat we hier met die mensen doen, die kregen 's ochtends Nederlandse taalles, in groepsverband, soms individueel. Maar die proberen we op heel laagdrempelig en op een in een rustiger tempo de Nederlandse taal machtig te krijgen. En 's middags hebben ze vaklessen. Dus we hebben een timmerwerkplaats, we hebben elektrotechniek, computeronderwijs. De Zaks een laswerkplaats hebben, dus dat ze van lasdiploma opgeleid kunnen worden. En dat zit hier op de naaimachines. Ja, maar dat zit ze niet in de doelgroep helaas. En de naaimachines is hier hoofdzakelijk dus voor dames die hier naailes kunnen krijgen. Oké. En allemaal met de bedoeling om als mens gaat steviger te worden, gaat bagage mee te krijgen om beter te integreren in de samenleving hier, uit dat isolement te komen en goed te functioneren. Dus hij wordt eigenlijk van alles gemaakt. Ja. En daarvoor hebben we veel vrijwilligers. We hebben docenten, taaldocenten die 's ochtends hier aan de slag gaan met de mensen. En we hebben vakmensen, voor van alles en nog het. En ja, die als vrijwilliger heel bevleugeld zijn die hier aan de slag. Ik heb een ideetje. Maar dan moeten we zo meteen even... Misschien kunnen we een win-win situatie. Maar dat doen we zo meteen even als de camera weer uitstiert. Nee, want dan gaat dat is zeer uitweiden in de richting waar ik nu even niet naartoe wil. Want ik wil het over de stichting graag hebben. Wie heeft dat ooit bedacht, de stichting Wereldwijd? De grote voorganger is Peter Gillissen uit het dorp. Er zijn twee heren die hebben de stichting opgericht. 1984. Was Ja? Peter Gillissen en Hans Wemmers heten de heren. En het was eigenlijk de tijd van de jeugdwerkeloosheid hier in Limburg. En die hadden eigenlijk een ideetje bedacht om die fietsen te verzamelen, op te knappen en te verschepen naar Afrika. Oké. En dit gebouw, waar hier nu in zit, Ja? dat stond eigenlijk al in 1985 op de nominatie om plat te gaan.
En die 2 heren die hebben de stoute schoen aangetrokken, die zijn naar de burgemeester opgestapt en die zeggen, we hebben interesse in dit gebouw. Want we hebben hele leuke plannetjes hebben we, bedacht. En de burgemeester heeft dat aangehuurd toen en dat vond het een goed idee. En toen hebben ze voor enig gulden per jaar hebben ze het gehuurd, zeg maar, dat ze dus de eigen verantwoordelijk hebben voor dit gebouw. Dus maar dat is begonnen als een fietsenwerkplaats. In de tijd van de jeugdwerkloosheid. Nou begint direct solliciteren van Janse Baggerband in mijn kop te draaien. 13 jaar. Ja, en toen kwamen de asielzoekers eind jaren 80 naar Nederland, naar Zuid-Limburg. En er was geen beleid op. De zetten jullie bij ons in een klooster. Er is een keukentje, dus lot ze maar zitten allemaal. Dus die lui begonnen te zwerven, ook door Maastricht heen. En die 2 heren die bezig waren, die kregen dat in de gaten. En die hebben daar echt contacten gezocht met die lui. En hier naar binnen gehaald. En hier is dan een cursus betaalbewerking begonnen. Dat was een goede. En van toen de man die lopen de cursus ontwikkelde. En zo is dat heel langzaam begonnen als een soort van fietswerkplaats, dan een cursuscentrum voor buitenlandse studenten.